Maandagavond vond er een steekpartij plaats in Heidhuizen. Op het fietspad nemen de N279, dat is de doorgaande weg tussen Heidse en Roggel, werden een zwaar gewonde man aangetroffen. Hij bleek het slachtoffer te zijn geworden van een steekpartij. Het letsel was zo ernstig dat ook in een traumahelikopter werden ingezet. Het slachtoffer van de steekpartij is een 20-jarige man. Hij werd per ambulance overgebracht naar de plek waar de traumaheli was geland. De man is onder begeleiding van een traumaarts per ambulance overgebracht naar het ziekenhuis in Maastricht. De politie meldde dinsdag dat de man aanspreekbaar is en boete levensgevaar, maar dat hij nog altijd in het ziekenhuis moet verblijven. Meteen na de steekpartij maandagavond ging de politie op zoek naar verdachten. Al snel werden twee men opgepakt en metgenomen naar het bureau, maar dat bleken niet de daders van de steekpartij te zijn. Ook een derde verdachte, die later op de avond werden aangehaaien, werd door de politie niet gezien als de dader. Donderdag maakte de politie bekend dat op woonzicht een 20-jarige man uit Heidse zich bij de politie heeft gemeld. Hij is de vierde verdachte waar de politie nog naar op zoek was. Op de plek van de steekpartij heeft de politie een uitgebreid sporenonderzoek gedaan. De politie heeft grij in beslag genomen waarop het plaats de licht werden gevonden. De aanleiding voor de steekpartij heeft de politie niet bekendgemaakt.